Manon van den Heuvel van groep 8 van basisschool Megelsheim in Meerlo heeft zich ontpopt tot actievoerder ten behoeve van Wensambulance Limburg. Woensdagmorgen overhandigde de 11-jarige symbolisch een cheque van €325 aan een afvaardiging van de Wensambulance. Manon kwam eigenlijk bij toeval aan het thema voor haar spreekbeurt. We zaten in de auto op weg naar het voetballen en toen zei iemand dat over de Wensambulance. En ik dacht, dat is wel een leuk onderwerp om een spreekbeurt over te doen. Manon koppelde aan haar spreekbeurt een actie voor het goede doel. Met een paar kinderen van mijn klas gevraagd en ik heb straten ingedeeld en toen zijn we langs de straten gegaan. Wensbeertjes verkopen en flessen ophalen en dan inleveren. Ja, en dat is een heel goed succes geworden, hè? Want je hebt een heleboel geld bij elkaar gehaald. Hoeveel? €325. En had je dat zelf verwacht? Nee, ik was al blij als ik €50 kreeg. Maar ik heb nu €325, dus ik ben wel blij. De 11-jarige leerlingen van Megelsheim riep de hulp in van haar klasgenootjes om de actie tot een succes te maken. Met een tactisch plan gingen de kinderen aan de slag. Door de straten te verdelen en dan met 2 kinderen per straat ongeveer. En dan kreeg je zoveel straten. En ik zag net dat je opa en oma heel trots op je waren. Ja. Jij bent ook trots, neem ik aan. Ja, heel erg. Ton van Zummeren was bijzonder ingenomen met de actie voor Wensambulance Limburg, waar zij zich als vrijwilligster voor inzet. Wij zijn een stichting en wij verzorgen wensritten voor mensen die bedlegerig zijn. Dus die niet gewoon met het regionale vervoer kunnen vervoerd worden. En hoe gaat het in zijn werk? Wie vraagt dat aan? Nou, het zijn helaas heel vaak terminale mensen die dan nog een laatste wens hebben. Bijvoorbeeld, ik wil met de hele familie nog naar de zee. We willen naar het dolfinarium. Of ik wil graag naar mijn kleinkind die een dansje moet doen ergens. Het kan van iets heel groots of iets heel kleins zijn. Alles is mogelijk en alles is voor de wensvrager gratis. En hoe vaak worden die wensen vervuld? Nou, wij hebben afgelopen jaar iets van 102 wensen vervuld. Om de zaak draaiende te houden is Wensambulance Limburg afhankelijk van giften en donaties. En daarom was het ook zo ontzettend leuk dat Manon spontaan zei van, oh, hebben jullie geen geld? Dan ga ik een flessenactie houden. En toen hoorden ze van de wensbeertjes van €5 per stuk en zeiden ze, en als de mensen zeggen, ik heb geen flessen, dan zeg ik, je kan ook een beertje kopen voor €5. En Manon is 11 jaar, dus ik vond het echt super, super. Een meisje van 11 jaar die dit initiatief neemt, dat vind ik eigenlijk een kanjer. Een leuke bijkomstigheid, Manon kreeg voor haar spreekbeurt een mooie 10. Daar moet ze nog wel iets voor doen. Ja, 2 rondjes om Meerlo rennen. Is dat niet heel lang? Heel veel? Ik denk het wel, maar ik heb er iets voor over. Ik heb het afgesproken dus. Na afloop van de spreekbeurt mochten alle kinderen van de school een kijkje nemen in de Wensambulance op het schoolplein. Met de auto, we kunnen wel eens een keer de auto op de trein zetten en dan onder de zee door naar Engeland. Ja. Een andere auto voor volwassenen? Ja, in totaal hebben we 3 auto's.